In een kaartje gestaan. En een draf met oprichting, houding, niet hebben als hoofd daarin, maar juist de gedragen draf en goed gebleven. Dat is het beetje, dat zijn die dingen waar je als jurylid naar kijkt. En dan geef ik jullie als groep beoordeeld zichtbaar, vertel maar iets van het verhaal. Breng hem maar gewoon voor zoals je hem voor de keuring in zou brengen. Dus je stelt het eerst op voor de jury. Probeer het paard vierkant op te stellen, dat de jury 4 benen kan zien. Dan is het de bedoeling dat hij aan de kant van de jury op zijn langste staat. En dat dus de benen aan de rechterzijde in dit geval, dat die in ieder geval het achterbeen net achter het andere voorbeen zit. Het rechter achterbeen net voor het linker achterbeen zit. Dat doen we met de vierkante stand. Zo is mooi. Zo is mooi. Zo staat hij goed. Probeer dat je oren erop houdt. Niet hoofd iets deze kant op, als je kunt. Juist door dat de jury het hoofd niet te hoog, niet te hoog. Als je te hoog doet, dan druk je de rug weg. Kijk, dan druk je de rug weg. Als je terug naar, dan probeer het hoofd naar beneden. Ietsjes naar beneden. Deze kant nog pootjes erbij. Dat is voor ja, stappen maar. Ja. Het is de bedoeling dat er recht op de jury afgestapt wordt, ook recht van de jury af. Doe een keer een driehoekje. Ja, oké. Noteer jullie de bevindingen. Dat is eigenlijk de aanjager die erbij is, die gaat dat hier staan en die probeert met een zweep ook de aandacht van het paard te
oortjes naar voren gaan. Met de les is de uitstraling, als die oortjes niet naar voren gaan, nou dan heeft het wel. Ja, zo'n uitstraling maakt hij dan. Dus, Laat maar eens een neus. ja? De jury, jij mag stappen. Ja. Nou, dan ga ik stappen en vaak op de afgescheurde Dit is het, hè? Ja. De afleggers is vaak een driehoeksbaan. En als het niet mogelijk is, dan is het recht op en neer. Maar het liefste in een driehoeksbaan is dat je hem van achter kunt bekijken. Of dat hij goed correct is. Nu kun je de lengte bepalen. En ook of dat je de achterhand er goed om brengt. En dan kun je van voor bekijken of dat hij correct is. Braaf. En dan mag hij een draf. Ook in een driehoek. De schouder is wat stijl. Dan heb je nog wat bijna schot. Nog op de achterplaats zijn. Je ziet de schot die is meer op je schouders op. Die moet meer ontwikkeld zijn. En je krijgt zeker met meer naar achteren liggen. Op zich de rug is vrij goed, tikje gezonken. Opvallend sterke lenden heeft deze merrie. Mooie sterke lendenpartij. Goed gespierd. Kruisruimte is, de ligging is een tikje helder, maar de lengte is best mooi lang. Met de knie voor je samen zo wel. Achter is dat heel stuk weer. Vanavond dus wel goed, zit een mooie houding. Iets meer aanbuiging maar in beweging. Voor is het gelijk correct. Je komt van buiten, je trekt in. Stel maar op. Voor de jury, zoals we straks gaan.
in is voldoende lang. Er loopt ook niet door in de schof, maar het is nog een jong veulen, dus dat kan zich nog ontwikkelen. Dat we nu naar het veulen kijken, dus niet naar de moeder, maar naar het veulen. Kijk, maar in draf compenseert hij het weer, is het wel goed. En dan heeft hij toch ook wel de buiging in het achterbeen en dan brengt hij het achterbeen voldoende onder. Het is wel mooi dat het veulen omhoog komt van voor, dat zien we graag. Zijn hier nog